Maastrichtenaren trots zijn op hun stad, dat is wel bekend. Heel veel mensen doen het door het neerzetten van beeldjes zoals de Maastrichter Gijs thuis. Anderen doen het door het dragen van dit soort t-shirts die de laatste tijd erg in zijn. Maar er zijn mensen die gaan verder dan dat. Die laten de liefde voor de stad Maastricht vereeuwigen op hun lichaam. Op dit moment wordt zo'n Maastrichtse tattoo gezet door Wouter. Wouter, kun je nu dekst dat je hier Maastrichtse tattoos moet plaatsen? Ja, ik kan vrij regelmatig veel, ja. Is dat dan net van de laatste tijd? Want ja, ik zelf heb bijvoorbeeld nooit echt zo dekst gezien. Nou, ik denk dat het altijd wel geweest is, ja. Dat mensen, ja, tattoos waar ze vandaan komen kiezen. Want normaal tatoeages, ja, zien dekst de gebruikelijke dingen, hè, de draken of iets, maar echt stadsgezichten, heb ze daar zelf nu bijvoorbeeld al voorbeelden van? Nou, in feite, heel vaak nemen de mensen zelf het idee met. Dus of het komt uit een oud boek, of het komt van een t-shirt. Ja, je kunt eigenlijk zo gek niet bedenken of alles is eigenlijk mogelijk om het op de huid te maken. Ja, er zijn geen beperkingen. Iedereen kan het lastig maken weer wel. Te fijn, zou ik zeggen, te gedetailleerd is en zo, dan is het eigenlijk niet te doen. Dus. Maar ja, in overleg kan ze dan meestal wel het ervan maken, ja. Ben je nu bezig met de Mosasaurus beer? Is dat een veelgevraagd voorwerp? Nee, voor mij is het de eerste keer, Mosasaurus. Wat is het populairste op dit moment voor de Maastrichtse tattoos? Ik denk de Maastrichtse ster, het schild, ja, dat zijn toch wel herkenbare dingen. En vrij klein, kijk, dit is direct een paar uurtjes werk toch wel. Ja. En de plaats boet opgezet, wat is dan nu de meest populaire? De arm? De bovenarm, ja, dat is toch altijd wel, ja, de meest gepakte plaats is, ja. Veel met kleuren wordt er gewerkt, denk ik. Voornamelijk goed. Ja, goed wit. Maar ja, wit heeft eigenlijk niet zoveel zin om dat te tatoeëren. Want de huid is eigenlijk, de ondergrond is al wit. Dus ja. Maar dat hebben ze dus niet nu al, omdat ze zegt, er wordt steeds meer naar gevraagd, als het zelf voorbeelden, dat luidt dat ze zelf ontwerpen gaan bedenken? Ja, uiteindelijk hebben ze wel een aantal tekeningen natuurlijk die ze al van tevoren, of ja, bij lui gemaakt hebben. Vaak is het dan zo dat ze zeggen van ja, ik wil dit, maar dan zal het toch altijd wel gaat veranderd worden, hertekend worden. Dus dat niet mensen daar met dezelfde tattoos rondlopen. Dat is niet de bedoeling. Is het nu leuker om dingen te zetten die niet alledaags zijn? Bijvoorbeeld inderdaad Maastrichtse tattoos? Ja, ik vind het eigenlijk wel leuker om, zullen we zeggen, wat echt de mensen aan het hart ligt te tatoeëren. Dus zie je er dan ook wel meer met dan het gewone versierseltje of het, ja. Goedenavond heren. We hebben het over Maastrichtse tattoos en als ik het gehoord heb, heb je dus een aantal aangebracht. Die bijvoorbeeld ook? Ja, dat klopt. Ik heb zelf drie tattoos min of meer. Ik heb sterren links en rechts. Ik heb inderdaad al een paar tattoos die wat direct verwezen naar de stad Maastricht op zich. Laat ze eens zien eens wel. Nou, dan even nog. Ja. Oei, dat is niet erg. Ik heb bij. Dat is een schoenen. Dat hebben we laatst nog gezien op tv. Dat klopt, deze is net bij het programma 100% zijn zelf geweest. Daarbij heb ik. Dat is al een gat ouder. Ik zit hier al een klein 23 jaar. Ik heb bij de winkel van Maastricht erom. 23 jaar, dus dat moet de allereerste zijn geweest van Maastrichtse tattoo. En dat is een van de eerste. Dat is toen dat hij nog geïnspireerd eigenlijk op wie van de MPV gingen. Toen vroeger was dat de Angel Site.
En in de zomer stond er al heel veel lui dan ja, t-shirtjes. En allerlei lui hadden tattoos van Maastricht, of MVV Maastricht. En inderdaad, ik heb me dat toen in Engel laten tatoeëren. En heel veel lui hebben me toen nog voor gek verklaard. Dat is een keer op vakantie gewoon en bla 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 bla. En nu 23 jaar later heb ik een van de meest simpele Engelen getatoeëerd wat het geeft. We zien, het heeft zich geëvalueerd in de jaren. Maar wordt dat echt gezegd toen van de bisschop om dat te doen? Ja, toen dat die wel nog. Ja. En, met op vakantie gewoon naar Hützel, naar Amsterdam of naar Spanje. Dus dat meteen gingen, dat is nog ook gebeurd in Spanje. Daar zat een hoop Hollanders en meteen in Engel, hij stond even in Maastricht, maar hij stond toen op die representatief voor MVV. Ja, okay. Hij wordt meteen geassocieerd met MVV en dat, ja, dat heeft nog wel eens problemen opgeleverd. En die derde tattoo? Ja, dat staat hieronder. Dat is min of meer, dat was eigenlijk de ster van Maastricht. En dan in plaats van een paar engelenvleugelen, om toch niet echt engeltjes zien, dan hebben we nog een andere vleugel uit al te zetten. Dus je bent eigenlijk al inderdaad heel lang geleden mee begonnen. Nu is het steeds meer. Waardoor denk je dat het is? Waarom heb je het gedaan? Ja, inderdaad. Iedereen is op zo'n al een eigen motief voor een tattoo. En in de jaren 80 was het gebruikelijk dat heel veel Indianen lieten tatoeëren. En andere dingen. Ja, ik heb er niks mee doen met Indianen. En ik wou ook per se een tattoo. Pa van mij is getatoeëerd. Heeft op de Zivaart gezeten. Dus van jongens af al wou ik het al eigenlijk al hebben. Zodoende ben ik eigenlijk op de Engel gekomen. Maar dan moest het dus ook echt van de stad Maastricht helemaal weg zijn, als het ja, puur... Ja, we zien toch al ja, 100% Schengen. Ja. Chauvinist tot in de kist. Ja. Super trots op de stad. Groet. Ja, groet. We hebben een schitterende historie. En ja, je zal me absoluut niet toch even van Maastricht komen. Dat mag iedereen weten. Nou, nog een Maastricht neer met natuurlijk Maastrichtse tattoos, maar ook andere zinnen, hè? Correct, ja. Maar hoe zien de Maastrichtse tattoos? Dat ze zien, ja, dat zal vast. We beginnen vrij. Dit is mijn versie van de engel. Beetje een fallen angel, zeg maar. Symbool voor mijn leven. En ik heb nog een andere tattoo. Staat op het been. Dit is de Mosasaurus Hofmanni, vindplaats Pietersberg. En ik heb die laten zetten. Eigenlijk een heel simpele reden. Ik ben gids in de grotten. Noord, Zonneberg en in de Kaatsch. Dus niet zozeer voor de stad Maastricht dan? Oh jawel, zeer zeker. Dit is toch de vindplaats van de prototype, zeg maar. Ja. Heb je nog plaats voor nieuwe tattoos? Heb je misschien nog een nieuw idee nou? Ik heb er ook nog vrij, dus... Ja. Wat gaat daar komen? Dan komen de Four Horsemen of the Apocalypse. Dat heeft wel niks met de stad te maken. Nee. Waarom gaan we niet alle tattoos vanaf nu op Maastricht baseren? Wieso wel? Mijn smaak is wat breder dan de stad alleen, maar... Er komen zeker nog wel wat tattoos gerelateerd aan de stad bij. Ja, absoluut. Wat idee hebben ze daar nu toe over dan? Wat heb ik nog? Nog meer met het schild eigenlijk en de ster. Ja, daar kent ze veel, of heel veel met eigenlijk. Dus. Wat wil ze dan met u dragen? Mijn eigen natuurlijk. Ik kom van hij, dus ik ben getogen. Dus vandaar. Hij zie ik al op de arm een hele schoenen tattoo van Maastricht. Ja, dat zien alle belangrijke gebouwen van Maastricht. De Engel, het Stadhuis, de Stadsmoer, Sint-Jan, Hoefneveurstoon, Sint-Sevaaskerk, Minkeleers, Patervinktoren, Caféboef vroeger kwam, Sint-Pietersberg, de Oude Brug zit erop. Aan de ene kant hebben we onze Lieve Vrouwenkerk, de Helpoort, hebben we nog staan, het Dinghuis hebben we helemaal staan. Nou, daar ben ik mee bezig. Dus, ben je nog mee bezig? Ja, helemaal gans, helemaal touwen. Ja? Ja, gewoon een gans touw maken. Dus, maar dat zien we de dingen van Maastricht, wat ik hier belangrijk vind. Dat zien oude gebouwen die wat er nog staan, zolang ze er nog staan. Dus, en dat... Waarom liet zich dat dan via een tattoo blikken dat ze dat zo belangrijk vindt? Kun je zo bij wijze van spreken schilderijen toe hebben ook, dat zal ze misschien nog hebben. Ja, maar dit vind ik toch persoonlijk. Maastricht zit me hier in mijn hart. Maar hoe weet dat ze zich inderdaad voor eeuwig op een lichaam liet plaatsen? Zeker weten. Hoe komt dat vandaan dan? Ja, omdat ze opgegroeid is en wie allemaal aan touw gaat in Maastricht en wat is zo sick dat er hier wel verdwijnt. En dat vind ik toch wel jammer. En nog lui wat ik tegenkom die vragen wat dat dan is. En dan kun je zeggen van nou kijk. Krijg je wel reacties? Ja, toch wel, ja. Dus dat is een ontwerp van zichzelf nummer. Ja, dat is een ontwerp van mezelf, ja. Dat is de ene ding. En dan heb je nog met een nek gewoon Maastricht staan. Ga je even kijken? Ja, als het lukt. Ik zal even een t-shirt moeten ondertrekken, ding. Is dat wel? Ja. Ik ben er dus ook gewoon terug van Maastricht ben. Daar stonden inderdaad allemaal oude gebouwen op. Maastricht veranderd. Dat hebben ze nieuwe hoekbrug, dat hebben ze ceramiek. Geeft daar ook nog een zoet erop? Absoluut niet. Dat vind ik zo jammer. Dat is wat mijn ding is van Maastricht heeft zoveel eeuwen overleefd.
En nou, deze moderne dingen zal Maastricht ook nog wel overleven, denk ik. Maar dat vind ik juist jammer. Bijvoorbeeld bij het Stadhuis, dat ding wat ze dan bouwen zien. Ja, dat vind ik gewoon jammer. Want het is Maastricht gewoon een schoon stad. En ze zien het eigenlijk een beetje te moderniseren. En dat vind ik jammer. Maar ja goed, bij die kind zal die terugloeren wie het vroeger was. Die druiloeren wie doet, ja. Die arm zien nog leeg, dus die moest ergens op een andere plaats een tattoo hebben. Met een ruk. Mag je van de stiek? Ja, natuurlijk. Ik neem aan dat dat nog een ontwerp is, of wordt er nog ingekleurd? Ja, dat wordt het 2 keer wordt dat ingekleurd, ja. En de originele kleur, rood shield. Goed, ja. Rood shield, de kleed wil blauw. En het kroentje dat wordt dan gegooid. Dus een originele staat aan. Hoe hoorde ik zo ook al, de Engel is het, ja, een van de meest gebruikte voorwerpen. Waarom heb ik dat toch voor gekozen? Ja, ik vond het gewoon hartstikke schoon. Eigen ontwerp, een beetje aangepast. Ja, dus ja. Gewoon... Wat is een Maastrichtse tattoo? Ja, ik zit vanwege mijn werk zit altijd tussen de Hollanders in. En dan ben ik toch trots dat ik Maastrichteneer ben, mijn hart en nieren. En inderdaad, altijd naar MVV gegaan en zo. En ja, dat was toch het speciaals eigenlijk. Dus zodoende ben ik op die tatoeage gekomen voor de dingen om in de rug te zetten voor de engel. Nu is het een traan op dit moment? Hebben ze best niet bang dat ze nu iedereen erin metgaan dat misschien voor een aantal jaar toch spijt van krijgt? Nou, ik ben er trots op, daar heb ik bewust voor gekozen. Dus ja, dat is wel nu, zoals we paddenstoelen uit de grond. Zoals in ieder geval jongere lui met tattoos van Maastricht. Dus, ja. Het is toch een beetje een traan, maar misschien toch een aantal lui achteraf denken van misschien gaat het er ook eens uit. Ja, dat denk ik wel, ja. Maar ja, ik heb er absoluut geen spijt van. Dus, maar dat is dan de eerste, komen er nog meer? ja, ik heb er nog een duveltje, maar dat... maar wellicht tot in de toekomst wel, dat is in ieder geval niet hoe ik gesloten heb. Maar dat het dan ook op de armboet gaat gauw zichtbaar is, want andere jongens doen het eigenlijk op plaatsboet, moest het nog gauw zuur zijn? Ja, nee, dat niet specifiek, nee. Misschien nog been of misschien nog onderrug of zo. Dat, Maar wat niet op de arm? ja, ik vind dat niet zo, nee. Nu ken ik de mensen nog fatsoenlijk met een t-shirt erop en dan ja, daar niet meer. Of daar ook wel met een zussen toch. Ik zag juist op collega's hoeveel Hollanders tussen zitten. Wat zijn de reacties dan ook? Ja, tot nu toe positief. Ze vragen van ja, wat staat het? Ja. Als je goed kunt lezen, dan zus eigenlijk tot een Maastricht is. Wat zitten die oude Maastrichtenaren? Altijd zweuvels juist te lamenteren. Netjes wordt kunnen allemaal wel goed. Want de jeugd die heet toch ook Maastrichter bloed. Het netjes wordt kunnen allemaal wel goed. Want de jeugd die heet toch ook Maastrichter bloed. Het netjes wordt kunnen allemaal wel goed. Want de jeugd die heet toch ook Maastrichter bloed. En wellicht heeft u na het zien van dit programma ook weer een nieuwe idee opgedaan om de liefde voor de stad Maastricht op een originele manier uit te dragen. Dit was Spoort Waarachtig, bedankt voor het kijken en graag tot volgende week.